echt net of ik in een discotheek sta. Daar. Nou jongens, wat gebeurt er allemaal? You know the fucking concept. Hallo. Ga jij maar eerst. Hallo, ik ben Rens. En ik ben Bastiaan. En welkom in ons drugslab. Ja, en in dit lab proberen we verschillende soorten drugs uit om te kijken wat voor effect het heeft op ons lichaam. Ja, en ben je benieuwd naar een drug? Laat het weten in de comments. Dat deden namelijk Matteo, Daniel en Joachim ook. Die zijn namelijk heel erg benieuwd En ik ook. naar 2CB. Dit is een pil met 2CB. Ze komen in allerlei vormen en figuurtjes op de markt. Zo ook deze. Leuk figuurtje. Maar laat wel altijd je pil testen, want dan weet je hoeveel milligram werkzame stof erin zit. Ja, ik vind wel dat het heel misleidend uitziet, want het lijken net gewoon leuke, grappige snoepjes. Weet je wel? Ja, een soort vitaminepilletje voor kinderen. Ja. In een leuk vormpje. Dat. Ik raad het niet aan de kinderen om dit te nemen, want het is toch even wat anders. Dit is namelijk een synthetisch psychedelisch middel waar je echt van gaat trippen. Maar in lagere doseringen heeft het weer een iets ander effect. En is het ook seksueel stimulerend. En de bedenker en de ontwikkelaar van deze drug, Alexander Shulgin, die zei: als er een liefdesdrug zou zijn, komt 2CB het meest in de buurt. Ah, wat leuk. Ja, Ik zou allemaal liefde ervaren. nou, wie weet, misschien word je wel verliefd op me. Dat zou het zijn. Ik heb mijn band om. Lekker. Even kijken. Nou, je ziet er gezond uit. Het lijkt me heel leuk om allemaal kleuren te zien. Ja. Je kunt het ook heel goed sturen, schijnt. Beter dan paddo's en LSD. Het lijkt er enigszins op, maar het is dus heel goed stuurbaar. Dus klinkt wel chill. Ja. Ik heb Nelly ook even gebeld nog. Voor een paar tips. Ja, zij vond het ook wel heel leuk, Ja, hè? ze zei, je moet gewoon lekker genieten. Het is heel Ja. leuk. Nou, ik ga de 2CB oraal innemen. Je hebt het ook in poedervorm, dus je kan het ook snuiven. Alleen dit is heel pijnlijk en het is gewoon super slecht voor je. Nee, qua dosering zit je bij een lage dosering ongeveer tussen de 5 à 15 milligram. En een hoge dosering ligt tussen de 15 en 35 milligram. En daar ga je dus ook echt van trippen. Nou, deze pillen zijn getest op 11 milligram werkzame stof per pil. Dus voor jou zijn 2 pillen perfect. Dan zit je op 22 milligram, dus in de hoge dosering. En heb je dus wel lekker die tripeffecten. Ja. Wees wel altijd voorzichtig met de dosering, want het leuke effect en het nare effect ligt heel dicht bij elkaar. En ik heb natuurlijk al vaker getript hier bij het drugslab, dus ik kan wel wat een hogere dosering aan. Ja, en een bad trip is eigenlijk dat je de realiteit uit het oog verliest, dus daardoor kan je heel angstig worden, je kan in paniek raken. Dus ja, zorg dat je in een leuke omgeving zit met leuke mensen. Eerst water in de mond en dan gooi ik kracht aan. Zo. Nog eens wel. Wat smaakt nou? Niet echt ergens. Nee. Nee. Nou, 2CB bindt zich nu in je hoofd aan je serotonine-receptoren, maar niet aan je serotonine zelf. Het neemt dus als het ware de functie van serotonine over. Vandaar dat je ook niet echt een kater hebt, dus dat is wel chill. Nou, serotonine beïnvloedt je stemming, je slaap, je eetlust, ook je emoties. Ook is er niet heel erg veel bekend over 2CB, zeker niet over het combineren ervan met andere drugs. Dus ja, we raden het niet aan. Mocht je het wel doen, dan ben je gewoon je eigen proefkonijn. Ik keek ergens naar en het was ook zo dat het ging golven, weet je wel, zo. Maar nu zie ik het niet meer, maar dat was echt, ik schrok er zelf van ook. Ja, Ik was echt van, wow, wat gebeurt er? Ja, maar het is ook, er gebeurt zoveel. Zo, ik weet gewoon echt niet wat ik wil zeggen. Zo, ik word helemaal gek. Nou, niet helemaal gek, maar ik weet gewoon, alles zoomt door mijn hoofd. En nu gaat een beetje alles zo trillen. Dat water ook. Ja, ik ben wel goed aan het trippen nu. Luister, het is echt net of ik in een discotheek sta. Het lijkt net, die lichten gaan de hele tijd andere kleuren. Die lichten worden steeds een andere kleur. Het ene licht versterkt weer het andere licht. Dus dan komt het groene weer en dan komt dat witte weer en dan komt het groene weer. Dus soms is die lamp feller, maar soms is die feller. Ja, Maar dat is in precies. mijn ooghoek, hè, zo. Ja, oh, oké. Dus het is niet dat het echt een hele andere kleur wordt. Nee, dat niet. En ik zie ook vet wazig. Het lijkt dat die camera heel laag staat. Je bent ook heel klein. Ja, ben ik lijkt het heel groot. Nou jongens, wat gebeurt er allemaal? Het lijkt net of ik vet groot ben nu. En dat Frank echt heel klein is. Zo jongens, alle kleuren. Die camera beweegt ook, hè? Zo.
Ik moet je eerlijk zeggen, toen ik Nelly hierop zag, dacht ik van... Oh, het zou wel meevallen, want zij ging er best wel goed op. Ik ga er ook wel goed op, maar het is best wel heftige shit. Nou ziet het er natuurlijk van buiten bij tripmiddelen vaak uit alsof het niet zoveel voorstelt. Maar in je hoofd gebeurt natuurlijk van er alles. gebeurt veel. Je hartslag is wel vrij hoog. Je temperatuur is ook gestegen. Heb je het ook warm? Nee, ik had koud, man. Heel mijn beeld is gewoon helemaal weg, gewoon anders. Heb je het idee dat je nu op je piek zit? Ja, ik ben wel aardig aan het space, hoor. Ik ben ook wel benieuwd hoe het met je coördinatie is. Ja. Dus ik teken hier een stipje. Zie je hem? Dan mag je daar je vinger op leggen. Maar hij gaat heen en weer. Hij gaat echt de hele tijd zien. Nu zitten we hier, nu zit hier, daar. Ja. Wow. Ik geef een hint, het is maar 1 stipje. Je trilt ook wel een beetje, Ja? hè? Voel je je nog onrustig? Ja, een beetje, maar dat komt gewoon meer. Ik weet niet wat me overkomt. Ik weet echt niet wat me overkomt. Ik heb dit echt nog nooit zo wel. Dit is wel echt ziek. Vaak Ik zie jouw zo. oog ook hier en hier en hier. Je lijkt net zo'n alien, weet je wel? Gelukkig kun jij het goed aan, maar inderdaad, als je jezelf echt helemaal verliest, dan kun je dus in een bad trip komen. Ja, maar dat kan ik me nu niet voorstellen dat ik daar nu in zou komen. Nee, Er want... gebeurt daar te veel voor. Ja, maar ze zeggen ook dat het TCB heel goed stuurbaar is. Veel stuurbaarder dan paddo's of LSD. Zie je niks aan me? Ik zie een hele vrolijke Bastiaan. Ben ik echt heel vrolijk? Zo kom je Van mijn wel gevoel over. heb ik dat dus niet. Dat ik heel erg, ik heb gevoel dat ik best wel panisch overkom. Nee, valt Niet? mee. Nee, Oh. het is wel volgens mij heel intens, maar Ja, maar, je bent ja. wel de hele tijd aan het lachen, hoor. Ja, maar het is zo druk in mijn hoofd, dat wil je niet weten. Ja. Het gaat echt gewoon... Dus kijken of je dus heel makkelijk je emoties kan sturen, want dat schijnt met deze druk te kunnen. En of je dus nog een beetje op andere plekken in je hoofd kan komen. Bastiaan, Ja? kijk eens links van je. Het rad van emoties. Hij draait nu al. Voor jou draait hij nu al. Je mag er straks aan gaan draaien, dan komt er een emotie uit. En dan stel ik jou een vraag over die bepaalde emotie. Oké, komt-ie! Hij heeft er zin in, Ik hoor. word helemaal lijp gezet met het ding. Oh, dit is wel echt lachen. Paniek. Dat heb ik nu. Heb je nu Ja, paniek? in mijn hoofd toch? Ik had een beetje paniek in mijn hoofd of zo. Net was je nog heel vrolijk. Ja, ik ben ook wel vrolijk, maar het is gewoon een soort paniek. Gewoon, wat gebeurt er, weet je wat? Nou, draai er nog maar een keer aan. Nee, dat is goed. Ja? Waar ben je heel trots op als het gaat over jezelf? Op drugslab, denk ik wel. Ja, toch wel. Omdat wij dit doen, weet je wel, met z'n drieën. Ja. Dat is toch wel, ja. En zoveel mensen kijken het. Zo, echt, mijn beeld, jongen, het houdt niet op, Nee. hè? Oh, wow. Leer dat ding naar voren komen. Nee, toch. Wat geeft jou liefde in je leven? Mijn familie en mijn vrienden, denk ik. Ja, wel. En gewoon mijn leven zelf. Ik ben best wel blij hoe mijn leven nu... Nou, jawel. Het kan altijd beter, toch? Ja. Maar hoe het nu gaat, ben ik best wel blij. Best wel een leuk leven. En je ouders, krijg je daar veel liefde van? Oh ja, heel veel. En hoe vind je dat? Ja, goed, dat moet toch? Iedereen moet toch liefde krijgen van zijn ouders? Ja, nou, ja, maar het is niet, het is niet bij iedereen zo. Nee, dat is waar. Ik zeg altijd maar zo, je beste vriend ben je altijd nog zelf. Ja, toch? Je moet eerst van jezelf houden Dan? en dan pas van een Nee, ander. maar je beste vriend ben je altijd nog zelf. Je Ja. weet alles over je, die weet wie je bent. Ja, het is heel Nee, maar- diep, maar je staat Ja, ik heb hier 3 potjes neergezet. Ja, Hier ligt een wapen. ja. En ik ben benieuwd hoe het met je coördinatie is. Dus je mag daar gaan staan. En dan moet je deze zien te raken met dat wapen. Beweegt het nog allemaal? Ja, die dingetjes. Ja, weet je wel. Maar mijn hand beweegt ook. En dit ding beweegt ook, dus... Jezus. De hoogte was goed. Maar ik had het gevoel dat ik wel heel dichtbij zit. Ja, je zat dichtbij. Je zat dichtbij. Oh ja, shit, ik dacht ook niet. Ja, nee. Nee, maar ik zie het ook niet. Het lukt niet. Alles beweegt. We blijven maar doorgaan. Je zit nu 2,5 uur in je trip. Een trip duurt gemiddeld tussen de 3 en de 6 uur, met na-effecten tot 8 uur. Je kunt bijnemen met 2CB, maar het is wel moeilijk te voorspellen hoe dat dan gaat. Dus we raden het af, doe het niet. Dit is visueel is het gewoon echt gekke shit.
Kijk, meeste tripdingen dan zijn kleuren heel intens, maar dit is echt met bewegen. Ik denk dat je er wel goed moet op voorbereiden. Ik ben heel erg benieuwd hoe jouw trip nog verder verloopt en of je vanavond lekker kan gaan slapen. En hoe je je morgen voelt. Ik ook. Yo, volgende dag na de 2CB en ik voel me supergoed. Ik ben eigenlijk heel erg vrolijk. Goed geslapen, eerst stuk doorgeslapen. Ik zou het nog wel een keertje willen doen. Natuurlijk niet nu, maar misschien over een tijdje. En dan gewoon lekker een keertje thuis met vrienden. Gewoon op de bank. Nou, dit was het voor deze keer. Ben je nou benieuwd naar een andere soort druk? Laat dan even in de comment liken en abonneren. En we hebben ook een Instagram, dus volg die ook even. En de Do's en Do's video niet vergeten. En dan zie ik jullie volgende keer weer. Doei!